Wie Filipijnen zegt, zegt mosselen. Het laatste weekend van augustus stond in het teken van de mosselfeesten in het Mosselstadje. Daar kwamen heel wat bezoekers op af, soms met bussen tegelijk. De eerste kwartfinale wedstrijd mossel open steken. Krijgen dus 5 minuten de tijd om zoveel mogelijk mosselen open te steken. ...30 seconden nog, heren. En dan hebben we het team van in de Vlaamse pot, Henk Wijzen en Ferdy Celis. Die heb ik al gezien, die zijn onderweg. En die gaan we zo... Dat betekent dat we ook dit jaar weer met een nieuwe verse wisselbeker. De deelnemende teams die staan er klaar voor. Bas Thijs, Gerard Frans.